ben coach van de jongerenwerkgroep van Steenborg. Hallo. En wat doet u hier zo? Ja, mijn taak is in feite vrij eenvoudig. Ik moet gewoon de jongerenwerkgroep coachen. We hebben dus een team van 15 jongeren die dit allemaal organiseren. En het enige wat ik in feite moet doen is kijken of ze geen speltje laten vallen. En mocht dat het geval zijn, dan moet ik dat oprapen. Maar ik heb er in feite heel weinig werk aan. Want ja, die gasten zijn al een paar jaar bezig en kunnen het eigenlijk wel zelf doen. Ik ben Laura, ik zit in het bestuur van Steenborg. En daar zijn we dan vandaag. En wat kijkt erbij bij Steenborg? Wat komt er kijken bij Steenborg? Van alles. Wij doen van alles door jongeren, voor jongeren. En we laten allemaal bandjes hier optreden. Niet alleen bandjes, maar ook DJ's en solo acts, singer-songwriters. En we geven mensen die eigenlijk alleen maar in hun garages optreden een kans om ook dus op een podium voor het publiek te staan. Dit is de tweede voorronde van Steenborg en het is het derde jaar dat we het doen. Dus we zijn nu in Schoondijken en dit is ook het eerste jaar dat we 4 voorrondes gaan doen in plaats van 3. Dus er is duidelijk wel genoeg animo voor. Dus we hebben veel te veel inschrijvingen, daarom gaan we een extra voorronde doen. Dus Steenborg is echt wel nodig. Dus daarom vind ik het wel belangrijk dat het ook gewoon gesubsidieerd blijft. Want er wordt natuurlijk heel veel gekapt in kunst en zo. Dus we moeten wel zorgen dat het blijft bestaan. Ik ben Rob Vermalen en mijn artiestennaam is Element. En wat is je drive om hier mee te doen? Ja, ik vind muziek gewoon heel vet en rappen is iets waar je gewoon voor moet oefenen. En dan hoef je niet echt te zingen, dus dan doe ik dat maar. Steenborg, Steenland. Let life go where my mind just goes without a tomorrow. Cooling like I won the lotto. All I need is a place to get my bounce on. Get your bounce on. Ik ben Job, ik ben hier secretaris bij Steenborg en stage manager op de avonden zelf. Dus ik regel alles op het podium verder. Ik ben er vanaf het begin bij en ik vind het nog steeds heel leuk, dus hopelijk gaan we nog lang verder.